Van de 200 mensen die in Witmarsum komen, worden er 120 onderbracht in het klooster. De oren 80 asielzoekers komen in tijdelijke wijnjongens aan de achterkant van het gebouw. Zo waard van de middag duidelijk op een passenconferentie. Het is nu zo dat 60% van de 200 te plaatsen vluchtelingen en het bestaande kloostercomplex worden opgevangen. Daar hoeft dus geen nieuwbouw voor worden gepleegd. Daar hoeft de ruimte niet voor worden aangetast. Kun je hier wat in vinden? Nee, dat kennen wij net. We hebben 4 april hebben wij een plan van het college, althans van de apotheker en de verantwoordelijke ambtenaar Abma. En het plan wat er nou leidt, dat is precies hetzelfde. Toen hebben we ook al aanwezend gereageerd. Ja, het zal u net verbazen dat nou ben we direct naar blij mee. Dwarpsbelang Witmarsum vindt dat de apotheker het dorp negeert. Wij vinden ons respectloos behandelen. En eigenlijk hebben we zijn door in huiswerk maar oer. Dat weer 4 april, nou daar heeft hij niks meer dient. Wees creatief. Nou, daar is nou helemaal niks mee gebeurd. Uiteindelijk wordt de mening van het dorp die wordt nou negeerd. En daar is apotheker het wel net maar in. We hadden net over 300, bij heel Nederland om vragen. Waarom mooien wij net een Lietser AZC-maatje? Nou, wij mooien een Lietser AZC-maatje van 200. En waarom moeten we een grutstje gebouw in een tuin hebben die we prachtig vinden, die kloostertuin? Komt er net. Een Liets prefabgebouwke die naar oren van die opvang weer voortgaat. De gemeente had het laatste woord op 21 april.